hangt misschien wel in met ogen en haken aan elkaar, maar ze doet het toch maar weer al. En de mama is content dat haar dochter ongedeerd is. Hey. Ik zie jou hier zo... Ja. Op zijn plaats, ja. De bikkies. Ja, dat was toch een probleempje in het begin, ja. Ja, maar nu niet meer. En wat vond je van jouw sprong? Want ik heb de indruk dat je zelf wel tevreden bent. In tegenstelling tot de repetities ben ik niet achterwaarts overgeslaan. Misschien net niet recht genoeg, maar ik ben streng voor mezelf. Maar goed. Zullen we het eens vragen aan jouw Olympische collega Fred? Ja, deelnemen is belangrijk, dat winnen dat gaat voor ons niet op. Het is een wedstrijd en we zien dat je er echt voor gaat, dat je wilt winnen. Ik zie dat ook aan de sprongkeuze. Je legt voor jezelf niet alleen de lat erg hoog sportief, want het is een moeilijke sprong, maar ook mentaal. Je doet de sprong met je rug naar het water, waarbij je met je hoofd, met je achterhoofd, de breuk aan je nek, naar het platform toe springt. En je voelt hem ook fantastisch goed uit. Ik denk dat je voor jezelf hier de eerste sprong al gewonnen hebt met die pon. Proficiat. Proficiat. Anna. Well, Gella, you're an outstanding sportswoman and you are very, very, very strong. And I think there are a lot of gentlemen here that envy your six-pack. You're in great shape, even 9 years after finishing your career, you're in top shape. And I think that's the perfect precondition to attack a dive like this, a dive which I personally hate, because you're with the back to the water, you see the platform, and you have to rotate against the platform. So that needs a lot of courage. Kijk eens aan. Yeah. Not speaking about your spine injury and the problems you have going in head first. So there's a lot of things to think about. It's totally different to fall head first in the water than going on a mat like you're used to. That takes a lot of readjustment. And it was beautifully executed. A little bit short in the end, but alleen maar prachtig commentaar. Good job. Frans, ga je het verpesten? Ja, als jurylid... Ze is sterk. Ja, meneer Frans. Maar als jurylid der juryleden voel ik me in één keer heel klein worden als ik tegenover zo'n sportheld als jou sta, Gella. En dan ga je schoonspringen met zo'n achtergrond. En dan zie ik, en ik kijk dan echt naar zo'n sprong, hè, dan verwacht ik iets. Dan zie ik een hurkduik binnenwaarts. Heel veel lef om met je hoofd terug naar zo'n toren te duiken. Dus dat is al geweldig. Maar ik zie echt schoonspringelementen. Want die hurk die is heel mooi compact. Je raakt ook je onderbenen keurig aan. En dan zie ik die landing waar je echt helemaal strak is, die benen. Je laat niet los, wat je toch bij de meeste mensen ziet. Die slaan wat door of slapjes. Dat hou je strak. Dus ik ben echt onder de indruk van de uitvoering van jouw sprong. Fantastisch. Wat een commentaren. Maar ja, nu moeten de punten nog komen. Ja, dit is pas de tweede springer en ik weet niet wat er nog komt. Ik neem risico, maar ik ga gewoon voor wat ik zie. En ik durf gewoon een 8 te geven. Anna? for me it was a geweldige sprong. It's a 7.5. En Fredje? Ik volg gewoon Frans. De sprong was goed uitgevoerd, heel goed. Ik geef een 8. Kijk eens aan, een mooie score van 23,5 punten. Je staat daarmee op de eerste plaats en je hebt de Sergio verslagen. Dus je moet hem misschien maar gaan troosten dan. Ja. Ja, Gella Vandecaveye, dames en heren.